Welkom bij Kralen Airsoft. In deze video leggen we alles uit over wat je nodig hebt om te beginnen met Airsoft. Ten eerste moet je zeker weten dat je wilt starten met deze hobby. Wat je bijvoorbeeld op YouTube ziet is niet het volledige plaatje. Daarom is het handig om bijvoorbeeld eerst als introducee mee te gaan. Misschien heb je vrienden die al airsoften en kun je met een keer met hun mee. Daarnaast bieden velden ook vaak plaatsen aan om als introducee mee te kunnen doen. Je kan nog vaak ook uitrusting huren waar je deze dag mee kan spelen. Maar waar vind je deze velden? Bijvoorbeeld door op de website van de NRBV te kijken. Maar wat is de NRBV, hoor ik je denken? De NRBV is de vereniging waar je lid van moet worden om airsoft replica's te bezitten en om te spelen. Als je introducee bent, heb je de toestemming van de NRBV om het evenement waarvoor je bent aangemeld bij te wonen. Behalve dat je dus aangemeld moet worden door het veld of door een lid, moet je ook 18 jaar of ouder zijn. Hoe je zelf lid wordt van de NRBV leggen we in een andere video uit. Zodra je de trotse eigenaar bent van je NRBV-pasje en je uren hebt gekeken naar onze website, is het tijd om aan echt te beginnen. Dit zijn de belangrijke punten. Veiligheid is prioriteit nummer 1. Maakt niet uit hoe je airsoft speelt, speedsoft, skirmish, een goede bril is een must. Een bril is echt één van die dingen waar je niet op mag en kan besparen. Een bril zoals de Falcon VTech is ontworpen om niet te beslaan en kun je comfortabel gedurende de dag dragen. Brillen beslaan al eenmaal. Sommige brillen zijn ontworpen om er tegen te gaan, maar het is zeker geen verkeerd idee om even een flesje of potje anti-fog te halen. Zo verklein je de kans dat je bril beslaat. Schoenen zijn het tweede punt. Goede stevige schoenen zijn belangrijk, vooral als je buiten skirmisht. Een verzwikte enkel is het laatste wat je wil hebben. Het is ook belangrijk om te weten dat het cruciaal is dat je eerlijk speelt, oftewel fair play. Dus neem je hits op tijd, ook al weet je niet zeker of het een directe hit was of een ricochet. Maar hoe laat je zien dat je geraakt bent? Dat doe je door een veiligheidshesje of een killrack tevoorschijn te halen. Zo weet de tegenstander dat jij geraakt bent en even niet meer meedoet. De meeste mensen halen wanneer ze starten met Airsoft ook een replica. Welke replica jij moet kiezen en waar je die keuze op kunt baseren, leggen we uit in deze video. Als je een replica hebt gehaald, is het natuurlijk fijn om ergens je magazijnen te laten. Dit kun je doen door bijvoorbeeld een plate carrier, chest rig of tactical vest te dragen. Dit is een persoonlijke keuze. Het kan een bepaalde look zijn waarvoor je wilt gaan, of wil je zo mobiel en licht mogelijk zijn. Je hebt plate carriers zoals deze Invader Gear Mod Carrier die met pouches geleverd worden, of je kunt de plate carrier zelf helemaal samenstellen. Naast dat je je magazijnen en een plek om deze bij je te houden hebt gekozen, heb je natuurlijk ook munitie nodig. In Airsoft noem je dat BB's. Deze komen in verschillende kleuren en gewichten. Wat het beste is, komt vaak op persoonlijke keuze neer. Als je vragen hebt over BB's, kijk dan deze video, waarin wij je uitleggen welke gewichten er zijn en wat het beste voor jou kan zijn. Behalve munitie heb je ook een manier nodig om je systeem aan te drijven. Het kan een batterij zijn, maar ook gas, CO2, HPA of een veersysteem. De meeste mensen gebruiken een AEG en dus een batterij. En ik kan beginners ook van harte aanraden om ook te beginnen met een AEG. In de loop van de tijd en hoe vaker je speelt, zul je achter bepaalde dingen komen die je toch liever verandert. Zo begon ik airsoft met het dragen van een cap, maar ging ik na een jaar een helm dragen. Vooral voor de looks, maar omdat ik ook regelmatig mijn kop stootte, was het een fijne switch. Het kan dus ook zijn dat je smaak verandert, je tegen problemen aanloopt of dat je een bepaalde look wilt hebben. Ze zijn niet nodig, maar maak je leven wel een stuk plezanter. Hoofddeksels. Vooral handig wanneer je buiten speelt. Takken, BB's en de zon zijn een belangrijke reden om je hoofd te beschermen. Hoofddeksels kunnen invloed hebben op het beslaan van je bril. Je kunt je warmte minder goed kwijt en je loopt meer kans op het beslaan van je bril. Gelaatsbescherming. Zoiets als dit masker kan heel handig zijn. Vooral wanneer je CQB speelt. Of je ze gebruikt is je eigen keuze. Ik skirmish voornamelijk en draag niet altijd een masker. Maar als ik in een CQB situatie terechtkom, trek ik mijn sjaal omhoog om mijn gezicht te beschermen. Daarnaast heb je ook de optie om bitjes te dragen. Deze zijn speciaal ontworpen om je tanden te beschermen, maar je ook normaal kunt ademhalen. Handschoenen. Ook niet cruciaal als je ze niet hebt, maar airsoften kan betekenen dat je toch veel dingen vastgrijpt, tegenaan leunt of door de bosjes banjert. Dan kan het heel fijn zijn dat je handen een beetje beschermd zijn. Je hebt handschoenen die harde beschermende knokkels hebben en je handen uitstekend beschermen tegen BB's. Maar zelfs de stoffen handschoenen beschermen je handen aanzienlijk meer dan het niet dragen van handschoenen. Hetzelfde geldt een beetje voor kniebeschermers. Vooral bij het skirmishen kniel je veel. En geloof me, een knielen op een BB die op de grond ligt is absoluut geen pretje. Camouflagekleding is ook een aanrader. Dit kun je gebruiken om een bepaalde look af te maken of om simpelweg buiten op het veld toch wat meer verborgen te blijven. Daarnaast zijn veel merken die camo-kleding maken toch wat steviger dan je normale kleren. De keuze hierin is enorm. Het is vooral belangrijk dat je gaat voor wat je zelf mooi vindt en wilt. En het laatste ding nog, wat op zich best belangrijk is. Hydratatie. Tijdens een hele dag spelen verlies je best veel vocht. Dus probeer aan te denken om voldoende water te drinken en niet alleen maar energiedrank. Je hebt pouches om je flesjes water bij je te houden, maar het kan ook simpelweg een veldfles zijn. Zelf draag ik op mijn plate carrier een waterzak of camelback met me mee. Door middel van het slangetje heb je altijd de mogelijkheid om water te drinken. Door de tijd heen zul je dingen ontdekken die handig zijn of niet. Ook zou je smaak kunnen veranderen en zal je uitrusting zich aanpassen. Neem mijn loadout nou als voorbeeld. Sommige dingen heb ik al vanaf het begin, zoals mijn broek en schoenen.
Maar veel dingen heb ik toch later gehaald. Een andere platekeer, nieuwe riemen of extra pouches. Onthoud nog steeds goed. Niet alles wat je ziet heb je nodig om te kunnen spelen. Als je net begint kun je bijvoorbeeld het dummymesje net zo goed even laten liggen. Hopelijk heb je nu genoeg informatie om aan de slag te gaan. Mocht je toch nog vragen hebben, stel ze gerust. En kijk ook even op ons kanaal, waar wij nog heel veel andere dingen uitleggen. Je kan natuurlijk ook altijd langskomen in de winkel. Daar helpen wij je graag verder. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet onze video te liken en op ons kanaal te abonneren, waardoor je op de hoogte blijft van onze nieuwe video's.